Dus, we zijn er. Jongen, wat was dit een onwijs zware editie van de Drenthe 200. Ongelooflijk. Je kreeg geen meter cadeau. Vanaf het eerste moment, vanaf het eerste modderpad, was het afzien. Ik heb nog nooit zo onwijs veel modder in mijn hele leven gezien. Het was glibberen, glijden. En de eerste 5,5 uur mooi weer. Maar daarna ongelooflijk slecht. Natte sneeuw, regen, wind. Ik denk dat heel wat fietsenmakers in Nederland blij zullen zijn met de klandizie die ze de komende dagen hebben. Want er is geen tandwiel wat nog heel is als je dit hebt uitgereden. Er is geen remblokje wat nog overeind staat. Geen ketting die nog goed is. En geen voorblad wat niet volledig aan gort gereden is. Maar wat een gave tocht. Complimenten voor de organisatie. Keurig geregeld. Bij iedere oversteek stond een vrijwilliger. De verzorging supergoed geregeld. Vriendelijke mensen, supporters overal. Muziek echt geweldig. Ik ben heel blij dat ik er ben. Onwijs blij. Mijn fiets heeft het goed gedaan. Ik heb op de stash gereden met plusbanden. Ik zal even laten zien hoe die er nog uitziet. Het is werkelijk waar. 1-0 modder. Maar wat een mooie tocht. Ik denk dat iedereen die hem uit heeft gereden, inclusief ik, onwijs trots mag zijn. En ik hoop dat we volgend jaar weer gaan. Drenthe 200, iedereen die het heeft georganiseerd, onwijs bedankt. En tot volgend jaar.